Zeker. Van Uus, Bestreek, Uus Koffie. Gegenstaat, een oud-Belder, de leidt de prins hij is Nederig Bekske in. Hoe gelustigheid, welkom in Café Maastricht. Ja, goedenavond. Goedenavond. Had jij mij gezien? Ja, chic dat je er zit. Ja. Maar had je dat verwacht, zo'n entree? Nee, zo'n entree niet. Dat is ik ben al even buiten huis. Maar dat was ook wel erg. Geen zitgever rustig even de microfoon en dan komt dat gewoon. Maar dit is toch wel weer even beter. Ja, zeker. En wat vind je zo van onze koffie? Ja, ik moest het leeg gaan dimmen. Ja? Ja, gaat meer dimmen en gaat meer, ja. Maar ik vind wel dat hij bijzonder veel te zien is. Dat denk ik. Ja, dat kind je natuurlijk niet zien. Dus. Nee, we zetten een fotootje op het Facebook en de lui allemaal gaan metmaken. Ja. Nee, maar nogmaals, chic tot je zit. En ja, we gaan natuurlijk de tijd even hebben. Je het hummen van het lief vragen. O jee. Zodat iedere luisteraar van onze café weet wie Harry de Eerste is. Nou, maar gewoon. Ja. Ja, vooral heb ik al een beetje op tv maar gevolgd. Hoe ik er een hartstikke leuk interview heb gegeven. Daar hebben we ook gezien dat je kunt drummen. O jee. Ja, en nu hebben we dat niet alleen op tv gezien, maar dat hebben we ook op het Prinsbal gezien. Dat hebben we bij Veldeke gezien. Dus wat liggen hij? 2 stekken. En we gaan ik vragen een plaatsnummer achter het drumstel. Ja, dat is voor mij. Ik moet het ook met je gaan doen. Ik word het gewoon altijd hier.